Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joep met mij een bijzondere gast aan de tafel. Het is een echte muzikant in hart en nieren, om het zo maar zo te drukken. Hij speelt eigenlijk zijn hele leven al saxofoon. Jouwt les, maar hij heeft mijn hele grote producties al meedienen. Reden genoeg om hem eens uit te nodigen. Net een keer een verhaal van die zin oort Louter trouwens. Maar het zien we net die op het platteland. Allert Buwalda. Maar dat is best welkom. Ja, het is hartstikke leuk om hier te wezen. Hoe is het? Het is heel goed. Het is een aparte tijd natuurlijk, voor alle muzikanten, et cetera. Maar voor mij wel speciaal, denk ik, want het werk is heel erg bot verhoren natuurlijk. En mijn ouders ben verstoren, dus het oude hier. En mijn kwam hem ook nog, dus het is wel het is een hele aparte periode geweest. En het werk is ook heel bot voor oren. In welk opzicht? Bedoelspersoonlijk of zaken? Beide gewoon. Nou ja, het werk weer natuurlijk bij die corona. Nou ja, dat weet iedereen. Dat is natuurlijk voor... ik ben echt een uitvierend muzikant. Dus ik ben eigenlijk net een... Ja, ik zit dan wel... Ik jou dan les op het conservatorium. Maar ja, ik verdien je eigenlijk mijn geld met het spelen. En ik mijn studio dingen, et cetera. Maar dat is natuurlijk helemaal stil komen te lezen. En dat wie in het begin weer dat wel leuk. Hè? Toch van, het wie ik zat drok. 2019 wie het van mij eigenlijk een beetje te drok. En dus dat woe ik eigenlijk echt net meer. Maar ja, de kist dat nooit veroordelen. Want dat zit in zo'n rijdende trein, is maar. En ja, daar kist niks onderaan. In de muziek is het alles of niks. Ja, en best vaak leeft. Hè? Ja. Toch project dit, project dat. Ja, dat veroort het wel een beetje als dan wat ouder wust. En de kist wat meer uitziekje. En de veroren natuurlijk echt dingen. Dat daar die scenes zit in een bepaalde scene en dan. Hè? Maar goed, er is heel bot verhoren, want ja, dat kwam wel langzaam een beetje op gang. En toen kwamen eigenlijk de Voice-schandalen nog even erdoorheen. En een oor-tv-programma dat even tot hier. Nou, dat wie echt even stopt bij de corona en zo weer verder gaan. Nee, zonder een band ineens. Of een oorconcept. En dat zijn toch dingen, ja, dan in één keer is het totaal oorperspectief. En dan dat persoonlijke, dat komt er dan nog bij. Dat wie eigenlijk wel oké in die zin, als het net zo druk bist en haast mij die zwieren dingen te meidje, dan is het eigenlijk wel mooi, want als het zo druk bist en die heid en memmen, dat is dan misschien wel te volle. En dan wordt het nog zwierder als het al is natuurlijk. Maar dus van mijn idee is het lippen totaal verhoren de laatste 3 hier. Dat is ongelooflijk. Ik ben echt altijd van mijn zandje in de oude is het zo als een soort achtbaan. Ach, ongelooflijk. En dan in één keer is het 12 maart 2020 en wie het gebeurt. En dan, ik vind het perfect op dit moment, hartstikke goed. Mooi in evenwicht, Olly, hè? Maar het is totaal oors. En het wordt echt, iedereen die ik erover spreek, het wordt nooit meer zo, denk ik, echt. Het wordt nooit meer zo als het weer. Voor us. Want
Ja, dus is je redelijk nuchter, maar Ja. bijna ouders verliezen. Dat, Ja. Poeh, Ja, nou ja, goed. Dat is wat het is. Hege leeftijd. Ja. Dus het is natuurlijk het is, dramatisch. Hè? Maar hij geleefd hij, dus het gebeurt een keer. En het is nooit leuk. Dus dat jet bij het lippen. En er zit echt mooie kanten aan. Dus het is wat het is. Wist toen je die dat wat skierde kind, ook van die werk? Ik bedoel, in de muziek is daar vaak jongs en intensief leven. Ja. Nou ja, dat neemt leven. Ja. En dat is mij denk ik toch behoorlijk een brok vertrierd en Ja, maar stress. daar hebben we wel alle tijd echt voor gewoon en heel bewust dienen. En we zijn ook heel bewust, spiritueel. Ik weet net, dat gaat hartstikke goed. Ik had het wel vrede, maar het is wat het is. En het is net leuk, maar mijn heid wie echt net meer mijn heid. De laatste jaren al net, want hij zakken oud, dement, et cetera. Ons worden, hij herkende mij nog wel. Maar ja, die ziet hier in Kamergaburen in zo'n geweldige opvang. Kleinschalig wonen, geweldige meesken, fantastisch, die dienen dat fantastisch. Maar ja, dat zak het oude en dat weer zo'n grutte man, in je 94 en dan 110 kilo een leraar west en zijn, dat is het net meer. Dus ja, dat oudschiet is al eerder, is dat gebeurd eigenlijk. En bij ons men wie het dan wat oors, maar het is hartstikke zwier, ja. Maar het valt mij, ik had er wel vrede mee. We hadden het heel goed en bewust hebben we dat dienen. Dus ja. Nou, is die hele werkbare leeftijd al eigenlijk een professionele muzikant? Ja. Jouw muziek dan nog weer treest, of wil dat te volle een professie worden dan? Ja, dat is een goede vraag. Ja, ik ben wel veroren wat dat betreft. Als het zo lang professioneel bezig bent, dan wordt die rol van de muziek wel een beetje oors. Want ik kan echt heel moeilijk naar muziek luisteren. Want ik luister zo analytisch en het maakt echt hele goede muziek wezen. Precies, maar muzikantenmuziek. Maar echt... Ja, dat is meestal heel ingewikkeld. Nou, nee, dat hoeft. Nee. Nee? Ik ben een heel ontzettende fan van Christopher Cross. En dat is net ingewikkeld. Nee, maar dat associeer ik net met hele ingewikkelde breaks en ripwisselingen. Nee. Maar dat is net mijn ding. Nee, Dat is nog steeds wonderlustig, nog? Nee, wat? Nou, zo'n artiest. Ja, maar dat roept herinneringen op. Hè? Ja. Dus muziek is een herinnering. Dus echt hoe heet dat liedje? Carried away by a moonlight shadow. Dat liedje. Mike Oldfield. Mike Oldfield, geweldig. Zei voor mij is dat een stukje jeugd. Dan wie ik ontzielen. Sentiment. Nou, en dat is altijd... dat is mooi met muziek. Ja. En dat vind ik het allerwichtigste eigenlijk. Dat het dus... dat het die record. En of het ingewikkeld is of heavy of zo. Totaal, ja, vond ik vroeger natuurlijk wel misschien interessanter dan nu. Totaal net meer interessant. En dat haak ik altijd wel aan. Van speel is het wat en rek het mensen. Is dat net zo? Net interessant. Hou dan maar op. Ja, dan kan de technisch misschien hartstikke goed uitvierd worden. Interesseert me totaal net. Dan is het geen echte muziek misschien. Nee. En die klik haak ik altijd aan mij die oude muzikanten. En dat weer altijd heel geweldig. Dus, Hoe stiest u dan bij zo'n, ik neem maar even, en daar komen we ook nog wel even over, maar bij zo'n programma's The Voice en andere televisieshows, dat is heel klinisch, liek het mij. Tuentjes spelen en verder, of niet? ja, Is dat net heel zakelijk? Ja, aan de ene kant wel, maar aan de andere kant ben alle fantastische muzikanten.
En dat is geweldig om mij te spelen. Was dan echt spelers. Klopt gewoon, het is clear. Ja. En de muzikanten die spelen mij hun het. En het zijn echt goede muzikanten. Het zijn echt, nou ja, de beste van Nederland zien ze dan altijd. Dat zien ze overal. Maar dit zijn wel hele goede studiomuzikanten. Die komt overal in. En dat vind ik dan weer een soort kick. En dan, wat wel altijd een frustratie is, maar dat haak ik mijn hele leven al zo'n beetje jongen. Dat is bijna altijd maar een geweldige band spelers. En dat er altijd iemand voorstiert die het eigenlijk net heel goed jongen kent. dat is Sorry. Ja, dat bloot zo apart. Ja. Hoe vaak ik dat net meemaken had, dat stinkt van. Mijn hemel. Is het toch mogelijk, Jurgens, om die heen geweldige muzikanten? Ja. Dat is een mooi verhaal van The Voice. Ik weet net meer welke kandidaat het wie twee famkes. Ze zijn eigenlijk altijd heel jong en ik weet het dan. Is just ze echt nooit weer. En nou ja, oké, dat is totaal gescheiden. Hè? Dus die worden dan echt aan het podium optreden. En dan dat zitten in een soort bubbel zitten die dan. Hè? En ik weet nog dat twee van die famkes, wij zitten daar en we hier nog wat spelen en zo. En twee van die famkes die zitten echt zo. Was die voorstellen en die ziet zo een beetje zo in jongen zo. Oh, zit een hele band. Zijn ze in elkaar? En ik zei tegen mijn collega, ze gaan nou pas in de gaten, we hebben al repeteerd. Ze gaan nou pas in de gaten dat ze dus mij een band spelen. Dus, maar dat intrigeert mij zo. Dan denk ik van, hoe is het in godsnaam mogelijk? Dus daar ken ik net bij. Maar dat is misschien wel soms uw lot. Hè? De sister dan wel. Hè? De sister net samen. Het is net vriendjespolitiek. Hè? Nee, er was wel een staat van dienst om daar dan te komen. En de sister een keer. En dan maakt het zoiets mee. En dan denk je, ja maar, wat is dit? En dat hier we vroeger dan met Cor & Co, dat programma, Cor Bakker toch? Met Cor Bakker, ja. Hier bij Cor & Co. En dan kloppen dat dus alle wol. En als dat in één keer mij maken haast, dan wordt dat toch een soort memory natuurlijk. Ja, dan stiert daar wol Lionel Richie. Of dus die het wol op de piano's en zingt dan Michel Legrand of whatever. Ja. Ze ben ze er alle keer. En dan klopt het tot wol. Maar dat is zo uniek. Of Michael Bublé of et cetera. En dan denk je, yeah, nou zitten we maar de echte jongens. Ja, dit is de real deal. Ja. Wat hiest ik bij de Edwin Evers Band? Nou, de Edwin Evers Band is wel wat oort. In het begin wie dat de Edwin Evers Band, dat speelt al 20 jaar. In het begin wie Edwin echt betrokken bij een programma als The Voice, et cetera. Maar hij zei van ja, hij kan hartstikke goed drummen, maar ja, hij vond dat net kloppend. Dus nou zit daar, het is nou gebeurd natuurlijk. Maar in het laatst zie je het Hans Eikenaar daar. Nou ja, dat is natuurlijk ongelooflijk. Die van Anouk, et cetera. Dat is een van de beste drummers die er binnen. Dus en Ed, die docht het dan echt net van het Jilt natuurlijk. Dus die had dan echt zoiets van, ja, dan zit ik daar. En dan moet eigenlijk een professionele man zitten die het jet. Die bij, nou ja, dat vind ik wel, nou, dat vind ik echt geweldig van Ed. Dat hij dan, dat echt die tjinwurdigheid van geest had om dat aan te betinken. Dat vind ik mooi. Ja. Wat dat ongeet, is hij echt een muzikant. Wutten. Ja. En hier mijn zelfreflectie dus, blijkbaar. En die binnen net zo volle. Nee, dat weet wel hier wereld kosten. Nou ja, we hadden ook contrasten van televisieshows waarin een jongeres schrikt van de band. Ik vind dat wel een mooi beeld overigens. Gaan we even naar het Jazz Orchestra of het Concertgebouw. Ik bedoel, ja, hoe goed wil je het hebben, denk ik. Of net? Ja, dat wie... Ben dat echt van die optredens, dus gewoon ondertussen te smullen en te kwijlen van wauw, dit is de gag of net?
We beginnen even een opname draaien. Ja. Nou, die opname, daar ben ik wel trots op. Slow Walk, live at de Bimhuis. Ja, ik ben heel kritisch op mezelf natuurlijk. Ja, of natuurlijk. Maar ik vind het eigenlijk nooit goed genoeg. Maar, of ik denk altijd van ja, dit of dat. Maar dit is wel een opname dat ik denk van nou... Als ik nou deer ben een keer, dan kun je dit wel draaien. Dat de mensen zeggen, ja, dat is wel ongeveer hoe hij speelt. Dus op een soort van hichtepunt. En het is wel een soort jazz-hichtepunt. Want ik speel eigenlijk bijna nooit meer jazz. Ik heb het nog wel even over haar. Praten we straks wel even. Ja. We beginnen eerst even wat jazz draaien. Ja. Nou, Bimhuis is natuurlijk het paradieshof van wat de popmuziek is. Is Bimhuis denk ik voor de jazz in Nederland? Qua zaal. Ja. Daar mag wel spelen hard, denk ik, als jazzmuzikant, of niet? Ja, dat lijkt mij wel. Ja, dat lijkt, ja. Ja, oors dan... Dan wordt het een beetje triest. Hoe is het trouwens als jazzmuzikant? Had je wel eens in het Concertgebouw de spelen? Ja, meerdere maal. En ik kom er echt zo nou en dan, vooral voor Gastelijk. klassieke concerten. Ik vind voor klassieke concerten perfecte akoestiek. Ja. Ik had dit met pop en jazz iets van, dat is wel een enorme galmbak. Hè? Ja, maar hoe is dat voor een muzikant om daar te staan? Nou, ik vind het geweldig, maar de mast dat heel... Krijg je wel alles waarom, maar net? Ja, conceptueel met het lood mast dat heel oors aanpakken. En ik had daar een keer Wynton Marsalis, de big band van Wynton Marsalis, jongen. Geweldig. En die Amerikanen, dat concept, die begrijpen dat. Ja, want er mag wel op die zaal spelen. En de mast echt bij solisten, de kist nooit hoe die akoestiek heen. Nee. Dus dat mast echt net proberen. Dat giert net. Heel geen dynamiek denken. Ja, heel zachtjes spelen. Nou, spelen. En dat is in Holland natuurlijk, of in Nederland, altijd een probleem. Zachtjes spelen. Spelen, ja, dat is een probleem. Ja. Want we moeten... Nee. En dat wie bij de jazzorchestra, om dat nog even aan te gaan, dat wie in het begin zijn geweldig. We hadden zo'n geweldige club. En die drummer, en dat is een van de wichtigste mensen, die drummer is nou, dat weer een hele goede vriend van mij, die speelt nou in de WDR Big Band, drums. Dus het is een van de beste van Europa. En die zit daarbij en die houdt de dynamiek in de gaten. Nou, dat is perfect.
Ik ben echt van de ballads. Heerlijk. Ja. De ballad, ja, is heel... Ballad is een van de moeilijkste dingen om te spelen. Ja, hè? Ja. Iedereen denkt dat een snel steek dat heel moeilijk is. Dat is examen, maar Je moet dat is meer op nuance en dat soort dingen. technisch. Ja, dat technisch, maar een ballad, dan mast de toonvorming, de frasering, de emotie, de melodie en dan haast dan echt nog de improvisatie. Dus de mast het hele, het is geen effect. Er is geen effecten gebruiken of snelheid. Ja, de kerst dat, maar dan is het clear, want dan mast weer de kerst net de hele tijd. Het is toch, het is toch dit tempo, dit raar. Als het alleen maar dat is raar. Dus die effecten, die werk je meestens net. Dus daarom, ja, ik voel altijd bij een big band, hè, en bij het Jazz Orchestra ik kan natuurlijk ook nog bij de Skymasters zitten. Nou, dat is natuurlijk een geweldige tijd. Dus de big band, ik hier altijd wel een ballad, omdat dat ja mijn ding weer. Dus ik hier altijd wel wat te doen en even mijn punten te meiden op zo'n jong. Dat vond ik altijd geweldig. Nou, en in dit nummer ik wel degelijk in. Prachtig mooi het vieren. Slow Walk. Waarom gaat dit... Hoe is het spelen? Haast of echt puur om het nummer die het mooi vindt? Of is het meer van dit weer gewoon een fantastische opname? Toen wie ik helemaal in vorm. Nou, het is echt een soort van afsluiting. Want ik ben kwart daarna ben ik gestopt met dat orkest. Waarom? Ja, vol ego's. Ja. Nou ja, in het begin... Sorry, in het begin zitten wij hier het oprichten. Dus de dirigent Henk Meutgeert en dan de drummer. De bassist, ik zal die naam maar net... dat maakt het net uit. De drummer, bassist, eerste trompet, eerste trombone en lead alt. Nou, dat wie een clubje, Freun eigenlijk Zwol. En we meidje een big band. Nou, dat wie een perfecte lijn trok het orkest in. Dus daardoor koeren wij dus echt heel mooi die dynamiek op ziekje. Die dus heel on-Hollands weer. Die ik alleen nog meemaken hier met de Skymasters. Dus het als het wezen maat en zacht als het zacht wezen maat. En altijd swingen natuurlijk. Kees Kranenburg is altijd swingen. Dus, en bij u zie je het dan Hans Dekker. Nou, die dus nou bij de WDR zit als drummer. Nou ja, dat is een heerlijkheid om daarmee te spelen. Maar wij koeren dus echt... Dan zie je het er en dan denk je van... Ja, het is gewoon te hut. En dan koeren wij lijntjes door het orkest. Dan koeren even efficiënt. Zo van... Ah ja... En dan even tak, tak. Ah, fantastisch. En als dat dan... Om wat voor reden ook... dan komen er allerlei namen en dingen... Dat doen we net. Dan veroordeelt dat... En nou ja, de belangrijkste zaak wie dat Hans, die is naar de WDR gingen. Nou ja, en toen kwamen er orendrummers en oren ego's en oren dingen. En dan, dat had net in één keer te krijgen, ik mij de drummer aan zich, maar mij hoe neemt dat? De dynamiek binnen het orkest, die verhoort. En dat is heel gevaarlijk. Dat komt soms uit een totale orenhoeken, komt dat als tingst. Nou, lang verhaal kwart. Het wie net meer zo leuk. Nee. En de ego's en dat waar het steeds hudder spelen. En nou, ik kan echt heel hud spelen. Maar ja, waarom? Als ik popmuziek speel, ja, dan is dat wat oors. Want dan wordt die attitude en oké, maak het overigens totaal net uit als
het spelers in de popmuziek, want het wordt opgenomen met een microfoon. Dus dan zetten ze die wat harder of zachter. Totaal nutteloos, maar het is misschien de attitude, de impact van was en hoe het spelers. Oké. Toch een beetje Spinal Tap, de versterker op Alvermaat, hè? Weer dat is de film Kist. Ja. Ja. Het wie hem erbij sinds, maar zei ze, ja, ik speel eigenlijk net volle jazz meer. Nee. Waarom net? Ja, waar moet dat plaatsvinden dan? Nou ja, er wordt nog wel World Jazz spelen, toch? Ja? Maar er een muziekje misschien. Ja, Maar, ik denk het ook. Ja, ik ben het totaal uit. Ja. ja. Maar is de jazz er even uit, dus? Nou, wie Vaak net. onderwegingen, Ik denk dat er nog wel een paar echte jazzmuzikanten binnen die het dan misschien tegen mij zeggen van nou, dat klopt net. Maar ik denk dat, ja, hè, die cd die ter leidt van de Phonebone Quintet in die tijd hier wij dus echt, nou ja, alle jazzclubs wie in Lons en of Guillaume Lons en dat wie wie echt al lastig om, nou ja, Yield Virginia, met jazz dat is dan echt al weer een ding, maar ja, het is gewoon heel moeilijk, want er zijn natuurlijk per grote jazzclubs. Nou ja, wat was het neemste? Wat is grut? De Tor in Enschede. Is dat een grote jazzclub? Nou, nee. Maar dat is dan in Namme. En Bimhuis, ja, daar komen alle internationale figuren komen daar langs. Ja, dat zit altijd wel redelijk vol natuurlijk. Dat denk ik. En er binnen nog een peer. Maar het is gewoon, de kist in ieder geval net van Libië. Dus, nou ja, en van mij is het echt wel een soort breekpunt west in 94. Dat wie eigenlijk, toen ik afstudeerd, en toen werd ik echt een solist. Ik hier dan een cd maken, die leidt daar, deze cd, de Together. En nou ja, ik weer een beetje in de nominatie van de solist. Nou, bla bla bla. En dat vond ik echt leuk. En toen werd ik vregen voor de Skymasters. En samen mijn oude leraar Herman Schonewald. Nou, dat wie geweldig. Wat zoek ik nog? Ja, en dan 94 wie ik gastsolist. Mij een Amerikaanse band. Want ik moest invallen voor Scott Hamilton. Kent die wel? Ja, dat is een oude, beetje mainstream jazz saxofonist. En die weer dronken west. En die alcoholist. Echt letterlijk wasted. Die weer omval ergens in Zweden of zo. Nou ja. En zij ziet het midden in de tournee. En nou, ik wou het opbellen. En, nou, help, paniek. Ja, paniek. En dat wie geweldig. Dat wie in die tijd dacht ik van, nou, dit is het dus. Dus ik weer, ja, de namen, dat zei hij misschien niks, maar Bucky Pizzarelli, dat is een gitarist die zijn zoon, die wie John Pizzarelli, een soort van Frank Sinatra, adept, Michael Bublé-achtige. Kroner-achtige. Ja. Die in Amerika heel bekend. En Jake Hanna, een heel beroemde drummer in die tijd. En Warren Fachier, cornet speelde hij, een trompet, cornet. Fantastisch. En John Bunch, piano. Jimmy Cleveland, trombone. Oude gasten. Maar fantastisch. Maar dan zie ik daar. Dus ik hier het helemaal voor elkaar. Ik dacht, dit is het, hè? Nou ben ik er. Klaar. Scott Hamilton, à la Buwalda. Ik ga echt nog een foto met Scott Hamilton ergens in Lelystad op een festival. Ik zie het er helemaal in. Ja, dit is geweldig. Maar dan zit ik daar in die bus. Tussen die Duitse steden in. En dat dacht ik, wat is dit, jongen? En dan zit ik met John Bunch te praten. En die wie dan al 80, hè? En dan zei ik tegen hem van, ja, met alle respect, Mr. Bunch. Maar what are you doing here? Je wist wel, ik ben al 80 hier. En dan zit in een bus in Duitsland van die. Ja, ik vond het natuurlijk geweldig om Body and Soul te spelen. En ze zeiden net, wat was het voor het ballad spelen? Nou, Body and Soul. Oh, great man, that's a nice tune. En, fantastisch.
En dan zei ik van John Bunch... Ja, I have to earn money. Otherwise, op de kleed komen, hè? I have a problem. Ja. Ik zei, what do you mean? Ja, hij zei, what did you do? Nou, hij was dus... Hij weer dus... de orkestleider was van Tony Bennett. In de top 10. Nu kennen ze Tony Bennett van Lady Gaga. Ja, Tony Bennett. De 10 verloor je. Ja, dat is absurd. Maar daar is dus Tony Bennett, Frank Sinatra. Dat zit ongeveer hetzelfde level. Hè? Nou ja, Frank is iets beter. Ja, Ja, maar ik ben een Frank-adept. Dus, helemaal mee. komt niet aan Frank. Ja, nee. Frank Sinatra, nee, dat ben ik helemaal... Dat zitten we op één lijn. Geen probleem. Maar Tony Bennett is in Amerika, ik denk... dat zit hetzelfde hichte. Dat komt er qua namen net altijd volle. Nee. Hij weer dus de orkestleider van. Hij zei altijd: I had a Ford Mustang. When the new Ford Mustang was there, I had it. You know. So I spent my money. You can believe that. Nou ja, goed. Dus een heel verhaal. Maar toen dacht ik wel van. Is dit het dan? Dus de eerst van hotel naar hotel. Ze is alleenig in hotelkamer. Ik hier dan nog wel even een skarreltje mee. Nou ja, dat weer dan nog wel leuk. Maar van hotelkamer naar hotelkamer. Nou, echt een oldschool tour met een band. En op een gegeven moment net meer weten weet je binnen. Dus dat we het zien, dagen of zo. Ik weet niet meer, zo, of 2 weken. Er kwam trouwens achter dat het niks voor die wier. Nou, ik dacht gewoon... Ik vond het... Nou ja, dan maken staan die man ik mij op leeftijd. En goed spelen. En fantastisch spelen. En de echte... het op de juiste plaats. En dan denk ik... Ja, dit maakt het dan west. Dus dan... Ik hier nog geen zin. Want dat is een jaar later pas kwam. En... dus ik hier geen verkering op dat moment. Dat weer nog een beetje los gedoog. Maar dat is een breekpunt voor mij best. Heel duidelijk. En doe weer, ik weet nog dat Frits Landersberg, en daar speel ik heel vol mee met Cor Bakker, et cetera. En Frits Landersberg die zei: jij bent solist, en jij moet dit en jij moet dat. Jij moet niet met die blazers. Met die blazers, doe weer ik al bezig met die blazerssectie, de J-horns. En wij die daar hartstikke vol mee. Maar ja, ik zie het dan echt op zo'n keerpunt van hier staan verder met die jazz. En dan mat het internationaal. Want oors, nou dan mast... Nederlands gouden lied, wat toch onbelangrijk. Ja, maar dan mast ik echt onder bak, hè. Want dan mast onder bak blowen. Hè. Die zou iemand... Ik vergelijk mij zelfs net mee met Joshua Redman, wat dan een internationaal... Die studeerde de hele dag. Precies maar. Want dat mat ik, want ze matten op dat jazzniveau, dat intellectuele. Want de jazz is heel intellectueel worden. En dat is leuk. Jazz is ontzettend leuk om te dwan. Ik vind het geweldig om te dwan. Ik doe het eigenlijk bijna nooit meer. Ja, een beetje met de leerlingen op het conservatorium en zo. Maar ik doe het eigenlijk nooit meer. Of heel weinig. Het is leuk om te dwan, maar ik vind het zelfs net zo leuk om naar te luisteren. Het is heel gauw van mij analytisch. En dan denk ik van, ja, waar zit dan de emotie? Het maakt zo ingewikkeld klinken. En harmonisch ook zo ingewikkeld wezen. Dat de mensen het net begrijpen. Dus de meeste jazzliefhebbers... Die denken dan, ik begrijp het net. Dus het zal wel heel goed wezen. Dus dat is de mystiek. Nou ja, daar prik ik natuurlijk toch in. Want ik weet dan... Nou ja, in vergelijking met dat soort mensen... weet ik dan meestal iets wel wat er gebeurt harmonisch. En dat is heel knap. Heel protte geval ken ik het net. Ik zou het wel studeren kennen. Maar vind ik het leuk. Vind ik het mooi om daarna te jermen. Dus dat... Ja, dat is dat is gebeurd. Dat is sa. Hoe maken we dan naar een... we gaan noemen draaien. Oblivion, luisteren? Ja. Hoe? Nou, we zijn begonnen met Brentford Marsalis. Englishman in New York. Die hier van het programma. 89, denk ik. Nou, 89 toen ik correct in mijn
Ik ben eerst had ik gestudeerd in Grains, klassiek. Nou, dat is niks voor mij. En na een hier en Grains, dat ligt de muziekopleiding, dat wie ik niks in die tijd. En dus ik ben naar Hilversum gegaan. Dus dat weer hartstikke leuk. Geweldig. Ferdinand Povel, Herman Schonewald, Ak van Rooyen, alle grutte, Kees Kranen, bij alle grutte namen die weer daar niet in de studio's weer. En dus toen studeerde ik en toen jette ik Brentford Marsalis, maar net alleenig mij zien jazzprojecten, want die cd's had ik natuurlijk ook. En dat is heel intellectueel, hè? Poh, dat is echt nog steeds. Maar die jette ik dan echt bij Sting. Dus toen dacht ik, het kan dus wel. Er is dus een soort Crossover. maar het kent dus wel goede saxofoonsolo's op popmuziek. Het is mogelijk. Er binnen net zo vol, hè? Ik ben echt wel heel protte, slechte saxofoonsolo's in de popmuziek, helaas. Baker Street is eigenlijk net heel goed inspelen, vind ik. Ja. Wat van hem de solo. Hè? Ja, nee, maar als iets heel vaak jest, dan wist net beter. Hè? Wist net beter. Nee, dan wordt het een statement op zichzelf en dan, dat is het dan. Maar dat is eigenlijk met mijn Sade, hè? Smooth Operator. Daar jet die saxofoon, die jet daarbij. Ja. Maar het is net goed. Het kan volle beter. Maar ik vind echt dat loot jet daarbij. Spandau Ballet, we spelen nou Gold. Maar ik een beetje solo spelen in diezelfde stijl. Ja, correct me if I'm wrong, maar ik denk dat die gast die had saxofoon spelen leert, wielst hij bij die band ziet. Want hij, nou ja, krankzinnig. Nee, maar ja, ze geven het vaak zeker in de popmuziek. Zeker in de bandje popmuziek. scoort hit en dan eerst een beetje bijleren, hè? Zeker in de popmuziek. Ja, een squallenbandje en dan ben je jong. En... Roberto Giacchetti in de Scooters. Die jongen is die went het nou in Italië leuk. Die is nou wel een soort van jazzmuzikant. Een soort van dus een jazzmuzikant. En docht het hartstikke goed. Maar in die tijd... hoe heet hij nou? Gerbrand Westveen. Die spelen al die solo's in. En zij spelen dat... Nee, nou ja, ga ik echt wel meemaken. Ja, dat ik het inspelen en dat... Nou ja, zo giet dat. Hè? Ja. Dan weer het die provinciegenoot... En instrumentengenoot eigenlijk, Hubert Heringa hier. Ja. Nou, die doet ik voor de televisieshows. Ja. En die vertelt inderdaad hetzelfde verhaal. Ja, Dus, wat je show is net altijd wat je jaren. Ik ga mijn Heidwols opbellen en dan zei ik van... vanavond de staatsloterijshow en dan komt de solo van mij erin. Dus maar even Sjen. Ja. Oh ja, leuk. Nou. En dus belde hij mij op en zei van... ik ga het tune, maar dat wist nou net. Dat wie een famke. Nee, ik zei, dat is het, klopt. Maar dat wie wel mijn solo. Die had ik van de weekend nog inspelen. Nee, maar dat famke, dat spelen dat. Dat mast even waarom Sjen, dat wist nou net. Nou ja, dat kerst dat uitlezen. Nou ja. Maar Oblivion, wat we nou jaren, dat is... Dus ik jette dus Brentford Marsalis. Ik dacht, het kan wel mooi spelen en goed spelen en toch popmuziek. Dus dat Brentford Marsalis en Michael Brecker hebben mij heel erg geïnspireerd om... En dit Astor Piazzolla, een geweldig liedje, speel ik altijd bij de big band. Dus bij de jazzorchestra speel ik dit altijd al, hè. Dus als onderdeel. Want dat was een heel apart programma daardoor. Dat was hartstikke leuk. Maar de manier van spelen is heel erg geïnspireerd. Terug Brentford Marsalis. Speciaal de solo. Dit is natuurlijk de melodie. Ik ken het nog wel even een beetje. Maar het stil was natuurlijk.
Oblivion. Prachtig nummer. Mooi het viertek. Alle Sopraan. bewanden. Joert, mijn gast hier onder de tafel. Het gaat alweer rap. Het oer zit er al haast weer op. Toch even een beetje waarom in de tijd. Want opgegroeid in Ljouwert. Harmonieorkest. Ja, echt heel apart. Ja. Toen al mijn saxofoon of weer dankzij dat orkest kwam. Nou, dat is wel een leuk verhaal. Ik wie mijn heid en mem, denk ik. Wie ik naar Circus Boltini. En dat wist nog wel. Hè? Dat wie in die tijd. Ja. En, Verneem de namen. Ja. Ja. Daar moest je heen. ja. En dat koert toen nog. Dus daar wie een clown. Een soort Pierrot-achtige clown. Ik had er wel eens van jet hoe die namen wie, dat weet ik net meer. En die hele uitzien zo'n hele grote jas. Helle hij een instrument. En dat wie een gebogen sopranino. Nou, dat mat verschrikkelijk west ha. Dat ken haast net hoor. Maar er weer zo'n spotlight op, wist wel. En dan zo'n melodie, misschien een beetje galm erop. Ik weet echt, nee. Maar dat had zo'n indruk maken op mij. Dus ik zei tegen mijn heid, wat is dat voor instrument? Nou, hij zei, dat is een saxofoon. Nou, ik zei, dat wil ik spelen. Dat is echt zo'n aha-moment. Nou, dus mijn heid die vond accordeon en saxofoon vond hij geweldig. Dus die saxofoon wie er al heel snel, een hele slechte overigens, maar eerst. Maar na een jaar kreeg ik al een Selmer, dat weer het merk, hè, en nog steeds. Kreeg ik al een Selmer, want die is zo hut bij mij. En ik vond het geweldig. Maar ik hier in de kamer hier die saxofoon zou staan. Hè? En daar zeg ik naar. Ik vind nog steeds de saxofoon zo'n mooi, esthetisch zo'n mooi instrument. En het komt zo dicht bij de menselijke stem, zeg maar. En de kist er zo'n expressie, de kist er ruig op spelen. De kist er heel liefelijk en zacht. En de kist is zo vol aan mij. En mij de kleur. Ik speel lekker klarinet. Had dat is een blokgolf, nemen ze dat. Hè? de type sound, of hoe neem je dat? Je had een sinus en dan had een blokgolf. Nou ja, dat is klarinet. Dus dat kist net, kist wel wat mij. Maar Wat een prachtig instrument. ja, maar ik ben meer van de fluit. Dus ik vind fluit als een symfonieorkest jest en de jest in het concertgebouworkest en dan die fluitisten. Zij had echt zo'n mooi loot, het is geweldig. Dat is cream on the coffee. Dus ik vind fluit geweldig. Ik wie lessen, dat is een mooi verhaal. Wie ik in het MCO, want ik ben stop met Selmer, nou ja, dat is een merk. En ik ben nou een beetje bezig met Yamaha en wie dan diezelfde Branford Marsalis had bezig geweest met een bepaald type sopraan, die had ik nou in huis. En dat is hij had echt zo'n gebogen hals. Nou ja, dat is allemaal een beetje technisch. Dat er net. Vertel maar. Maar het heel goed instrument. En die ontwikkelingen, dat vind ik heel interessant. Hè? Hoe kom ik daar nou op? Weer door de harmonie. Een jong. Een saxofoon. Merken. Ja, ben kwijt. Die harmonie, dat echt wel de basis van die West of net? Of toch meer thuis ontknoeien en zelf leren? Nou ja, ik weet het alweer. We hier door de saxofoon, dat het zo'n mooi instrument weer. En dat wie heel, dat jet zat bij mij. En later ben ik dan wel met die fluit en die klarinet begonnen. En wat wel leuk weer, de laatste week dan in het MCO van Yamaha.
En toen stier ik dat. Van mij is het MCO is altijd een beetje spanning. Want ik ben heel vroeger een hele tijd in de Racewest van het Metropoolorkest en zo. En dat is al het is net lukt in die zin dat ik paste echt net in dat hele sfeertje. Dochter ik net daar, maar daar zit wel een stukje spanning. Ik had daar echt bijvoorbeeld een weekend spelen naast Piet Noordijk, de grootheid. En dan zei hij niks tegen mij. En aan het eind van de weekend zei hij tegen mij van... je hebt het heel goed gedaan. Ik zeg, dankjewel Piet dat je de hele week niet tegen me gesproken hebt. Ik zeg, sorry, dat is niet goed voor mij. Maar dat wil heel wat. Je hebt het wel goed gedaan, sorry, is niet goed voor mij. Ik ben het gewoon niet eens met de manier waarop jij hier gekomen bent. Ja, ik zei, daar kan ik niks aan doen. Hij zegt, daar heb jij gelijk in. En van dat moment wie het altijd, Allard en Piet, altijd oké. En dan wie zie het allebei bij Selmer en dan wie altijd een leuke... En dan zei ik even niks. Nou, dat is weer altijd mooi. Dus, maar ja, dus er zit een stuk spanning. Ik kan het hele verhaal nu vertellen, doch ik net. En dus dan zit hij in zijn gebouw en dan denk je, En in één keer komt er een vrouw aan en die zei, ben jij Allard Buwalda? Ik zei, ja, best met de koffie. En en ik wil altijd al een keer tegen je zeggen dat ik vind dat je zo mooi fluit speelt. Ik zei, geweldig. Ja, je bent een van de weinige saxofonisten die echt fluit speelt. Ze zegt, je snapt wat ik bedoel. Ik zeg, ik ben iedere dag mee bezig. En dat wie zang, ik zeg, je maakt mijn dag. Ik zeg, geweldig. Deze zegt even net hoorkom. Totaal net. En dat is dan zo'n cadeautje. Dan denk je, wat is dit? En dan, ik zeg, goh, hoe heet je eigenlijk? Nou ja, Ingrid Geerlings, Leeuwke. Ze is solofluitiste van het Radio Philharmonisch. En ze is cum laude afgestudeerd. Het is geen Lietse dame, zeg maar. Dus ik ren al weken op wolken door het leven van... Hey, er is iemand die zei dat ik aardig fluit speel. Wist je wel? Maar dat is altijd zo lastig om... Ik vind het dus een uitdaging om die saxofoons allemaal te spelen. En om fluit, maar piccolo, bas, klarinet. Maar ja, dat moest allemaal bijhouden. Het is net een... Ik wil zo'n Evi. Ja, dat is een druk op een knop en dan... Maar dat... Ja, dan een piccolo klinkt net als een piccolo. Ik wil dat zelfs doen. En dat vind ik een uitdaging. Ik zit nou in het programma bij wat we doen met de Eversband. Zit echt een stukje piccolo. En dat is alleen maar... Er zit een piccolo in het lied. En dat gaan ze dan voor mij schreeuwen. Omdat het is leuk natuurlijk, live. Nou, en er zit bijvoorbeeld Call Me L. Dat dingetje doch ik op Pennywhistle live. Dus ik doch dat dan echt. Dus net mijn toetsen ding of weet ik wat. Nee, ik vind het leuk omdat echt het ambacht. Daar ben ik van. Maar ja, dat kost het mij ontzettend veel tijd. Want nou, als je volle ontspieling bent, dan is het geen probleem. Maar die corona, ik maak echt elke dag minstens 2 uur studeren. Van mezelf. Dus ik ben altijd bezig. En dat vind ik echt leuk. En dat vind ik eigenlijk steeds leuker, want het betelt zich echt weer uit. Hè? Dus... Nou ja, het hele verhaal een beetje, ik denk, je had een Lotte ongelooflijk heeg. Ja. Dus op een goede manier strontrijgenwijs. Ja. Eigenzinnig. Ja. En toch knap dat ze het zo lang volhouden hebben. Het heeft altijd bij mensen te krijgen in de muziek. Het is altijd het sluitstuk van de begroting vaak. Ja, dat is een hoop ego's. Frustratie, ja. Want in een plakje had jou die met net gauw oor in de muziekwereld. Liek het mij? Nee, en ik ga een protte houden dat ze natuurlijk achter me regen. Ja. Is het in dat opzicht toch nog wel een lieds wonder dat je anno 2023 nog steeds zo fris in die muziek stiert? Want ik zag wel elke keer als er toen muziek haast, dan begint de regen op de glimpje en komt er vuur in. Ja. Hoe hoort die lol vast? Want dat het weet is ik eigenlijk. Botsing west met al die ego's en gedoe, denk ik, of niet? Ja.
ja, dat is toch wat erin zit, denk ik. Bist een Einzelganger in dat opzicht? Nee, ik hou wel sociale contacten. Ja, dat is wat hoor. Nee. Nou ja, ik doe het gewoon, zat ik het veel. En op het conservatorium wie ik commercieel, wie het wel. En ik had hem nooit wat van onlutsende. Maar het bent net cynisch worden dus. Nee, want dat vind ik heel gevaarlijk. Dat leidt op de loer. Hè? Nee, 30, 40, 50 hier. Ja. Been there, done it. En ik had al even jongen, bij wijze van spreken. Ja, heel gevaarlijk. Haak ik bij oren heel protestjongen en ik bij mijn, ik zeg maar geen naam nemen, maar de meeste werd ik mij spelen in de Sky Masters, et cetera. Ja, dat is heel gevaarlijk en dat wil ik net. Dus ik studeer echt van mezelf. Ik vind het dan samen met die corona en de wereld is volle liedsen winnen. En dat is heel interessant. Ik ben nou bijvoorbeeld deze weekend nog, dat is heel leuk, ga ik een nieuw, dus rieten, dat is voor u heel wichtig, hè. En dat is dus echt altijd een probleem. Als het natuurlijk beter wordt, dan is het, wordt het probleem liedser, want do bepaalt hoe het klinkt. En nou, bla bla bla. Maar een riet kan die wel helpen. Bij hoogst die wij trouwens? Nou, ik had dus rieten oerkomen litten from America. En, maar daar ben dan freaks die dan rieten ontwikkelen. Die dus op een klassieke en een jazz manier. Het is al te technisch. Maar ik liet het dan komen. En dan speel ik erop en denk ik, dit is geweldig. Hier ik dat nou 30, 40 hier lien maar gewoon, dat weer geweldig was. Maar ja, het is en de woord is liedse, dus het komt, de kist het gewoon bestellen. Het wordt het wel 2 weken of oorlogweken of 2 weken, maar dan hast het wel in huis. Nou, en het is daar word ik zo blij van. Dan denk ik, wauw, het is te gek. Dan zit ik daar en dan met mijn collega's. Ja, ik ga natuurlijk zitten in die blazensectie. Dus ik ben alleen nog trompetisten en trombonisten. Die begrijpen helemaal net waar ik mee bezig ben. Dat vind ik wel eens jammer dat ik eigenlijk bijna nooit een collega sjug. Want het van Hubert Eck, die zeg ik vroeger dan nog wel op het conservatorium. Maar hij is aan het stoppen natuurlijk. Maar... die zus dan 1 keer in de 4 jaar, dat 2 bands haast. Dat zit in de oren zien. En ze spelen nooit samen. En die big bands, die doe ik net meer sinds 2008 of 12 of ik weet niet meer. Maar daar ben ik mee gestopt. Nou, dan luister ik uit. En dan wie ik nog een keer gastsolist hier in Ljouwert. Dat was zo mooi. En toen kwam zo'n Famke die zei van... welkom bij ons. En ik zal je even voorstellen aan het orkest. Ken je het orkest? Ik zei, lieve schat. Dat meisje net missen, maar ik zei... lieve schat, ik heb het mede opgericht. Maar maakt niet uit. Ik denk dat ik wel weet wie het zijn. Het giert en dan bist er 2 jaar of zo bist er uit of 3 jaar en dan is het van hallo dat is heel apart. Ja. Heel apart. Ja, ik ben in de eerste keer die anekdote van 2 jaar vrienden dat er van de YouTube generatie naast Paul McCartney is hier. En in Amerika al die jeugd zei wie is die meneer die daarbij staat. En dan eerst komt het zo'n verhaal. Het is wonderlijk. Ja. Goed. We draaien nog hier noemen The Right Track. Ja. Misschien wel een mooi symbolische titel zou het zijn. Waarom dit nummer? Nou ja, het is een van de heel weinige steken die ik zelf schreeuwen heb. En dat wie eigenlijk... Er zit echt wat... Waarom hast net meer schreeuwen? Ja, ik vind het nooit goed genoeg. Is het boppenbjerren? Ja, en dan kom ik prullenbak in? Ja, want het probleem is dat ik kan net goed genoeg piano spelen. En dat vind ik net leuk, want ik kan net spelen wat ik jij. Dus en daarvoor moet ik meer studeren. En dat vind ik zonde van mijn tijd, want ik moet al die instrumenten, 8 instrumenten bijhouden. Dus
ja, dan denk ik van, ik ga geen tijd ervoor. Dus dat is een soort frustratie. Dus zo is het eigenlijk meer een stuk schreeuwen, maar het eigenlijk meer vanuit de piano en klanken. Maar in die tijd, hier bij mij de big band, ik weet de naam net meer, maar een Spaanse saxofonist. En die spelen mij Frigisch, een beetje kerktoonsoorten en zo. En daar ga ik dan een stick mee schreeuwen. En dat viel heel goed. Maar het is wel pure jazz gericht. Maar ik had die cd, de Right Track, zo heet de cd, had ik echt in 2004 of 2008, had ik echt stikken opgenomen die ik eigenlijk een soort compilatie van stikken die ik tot altijd spelen of regelmatig spelen of mooi vind of dat soort dingen. Die had ik dan op in een cd zetten. Dus daarna had ik hier extra. Wat moet ik nou nog opnemen? Ja, waar zie je stikken opziekje die het leuk vindt? Ja, dat haast eigenlijk al een keer dienen. Ja. En van waar moet het dan? Hè? Dus haast van die doorzen op zolder. Nou, dat vind ik zo zielig. Nee. Dus ik denk dat het kan samenwijzen dat het je bij bloot. Dank u wel. Graag gedaan. Hartstikke leuk. Geweldig.